Ja, welkom Harkers bij Omroep Friesland. En we hebben hier Jood een nieuw medisch programma. En dat geeft mijn naam over nieuwe ontwikkelings in de Friese zonzorg. En dan mij de klam op Friese ziekenhuizen. En er is wat heel nieuwsgierigs, Bart. Want er is een Lietse poppen Harke, die het weer op een nijjaren kan, na een ingrijpende operatie. Je me kunnen jaren naar een reportage, een schokkende, mooie reportage van uw correspondent Knilles. Ja, en ik ren nou het ziekenhuis al binnen. We zien alle meisjes zwier van onder en onder het bloed. En we zijn hier alweer op de vlier. Het is verschrikkelijk. Ze even zien, we moeten correct wezen. Aan de eind van een gang rechts en dan 2 keer links. En dan nog een keer links. En dan ben ik nevens mij weer waarom op dezelfde plek. Maar dan recht terug. Ja, inderdaad. Dokter Mingelen zit er op het door. Ik klop je aan. Ja, kom er maar in, hè. Kom er maar in. Ja, komt u er maar in, hoor. Hallo. Ja, goeiemiddag. Goedemiddag. Ja. Je versteert nog wel een beetje Fries. Oh, ik woon buitenuit, ja. Ik woon op een grote woonboerderij buitenuit, hè. Nou, dat is mooi. Ja, dat is heel mooi. Dokter Mingelen. Ja. Jo, hebben. Familie van Ferry Mingelen. Oh, het is net van Jozef. Nee. Oh, die dokter uit Duitsland, maar die heet niet Mingelen, maar Mengelen. Nou, dat is een hele grijsstelling. Maar je hebben krijgt niet een hele wichtige operatie. Wat weer het voor operatie? Oh, dat was van een baby, ja. Dus een Bernsje, hè. Bernsje. Ja. Een Bernsje Harke. Bernsje Harke. Ja. Nou, het was een hele zware operatie. Ja. We zijn 48 uur met het kindje bezig geweest. Oh. En wat weer de mooie mensje? Nou, dat was heel erg doof, hè. Wat zou je nou? Dat was heel erg doof. Maar nu niet meer. Doof. Oh, zeg. Ja, die kon niet meer goed horen, hè. Hè? Die kon niet meer goed horen. Nee. Nee. Nou, en wat heb je nou correct dingen? Wat zeg je? Je ziet de operatie, dat is wat goed. Nou, dat zal ik u vertellen. Je had toch hier de gehoor ingaan en daar de gehoor uitgaan. Ja. Maar ik zeg, die operatie boor, ik maakte er een grapje over. Joh, het is geen gehoor, die boor. Nou. Ja, je moet dat dat nooit- is wel heel erg leuk. Maar je moet het gehoor ingaan om erin te komen. Ja. Dus voordat wij erin kwamen in die operatie, moesten we eerst wat vingeroefeningen doen. Verpleegster. Ja, ik heb er een hele batterij verpleegkundigen Ja, voor. ja, hè. zie je, De verpleegkundige. ene komt er in het kwartaal een melkpaantje voor. Ja. Ja, maar die operatie is dus volledig geslaagd. Ja. En nou kan het mensen variëren. Je hoort weer helemaal als alles nieuw is. Hoe kan je het nou controleren als er iets bij en iets We hebben hier een zuster. Zuster Amalia. Zuster, breng even het kleine kindje Harke binnen. Zuster, rijd hem maar even hier voor deze recorder. Ja. En roep ook even de vader en de moeder erbij. Dat zijn het inderdaad. het zijn Jabik en Jetske Opperwal. Oeh, daar komen ze zijn aan. Dat zijn een houten man van Witse Harken. Ja, die maar Nou even. Jerken. Ja. En goeiemiddag. Jo ben Harken. Nee. Nee. Harken. Ik ben Jabik. Ja, je bent Harken zijn huid. Ik ben Harke, maar ja, wat... Jo ben Jabik Opperwal. Huh? Jabik Opperwal. Ja. Dat is weer, dat zeggen ze dus. Maar ik, Bensje, dat is wel heel nauw gehoord gehaald. En Ja. mijn vrouw vindt ik wel, want ja, die hier het oorlog
toch in haar schatten. Maar ja, dat jij er niks het bandje, no? Zou wie het, vrouwengeval? Ja, dat die ik zei. Ja, nou, ik vind het prachtig alweer. Ja, nee, joh, nee. Ja, het zit me nog een beetje in het moe. Nou, daar ben ik maar heen, want de man had denk ik wat oors gedaan. Maar ik zou zeggen, vrij... Nou ja, je praat maar eigenlijk, ja. Zie je het aan niks. Oh, is het erfelijk? Wat? Wat? Maar vreemd maar om een baby zelfs, om u niet zijn papa harken. Vreemd. En hoe schat ik nog even een beetje trouw? Ja, dat wat zoals, hè? Nou, ja, dat kan wel even. Ik heb wel wat hebben, hè? Ja, ik zal er even wekken, maatje. Nou, harken. Jerry, joh, mij. Wat zijn jou? Ja, en hoe vind je het nou dat jou nog harkje kennen? Ah, zo. Nou, dit wie u zei is de reportage uit deze nieuwe ziekenhuisserie van Omroep Friesland. Want de oren week. En iedereen in hij ziek.